Goeie. Wat Mathilde en ik. Ik jij het altijd vaker om je heen. Want ter Apel stiert alle dagen in het nijs, omdat meesten de boeten de opvang sliepen moeten. En ik betraap je me er zelfs op dan ik van die stomme grappen te meiden, als dat er in Nederland wel mooiere plakken binnen boeten te sliepen als ter Apel. Diezelfde ik, die ben wel heel jastig als het gaat over dat alles altijd wat duurder wordt. En dan hebben we het net over inflatie of over renteverheging, maar over dat pilsje op het terras. Net dat we je minder nemen, maar och heren, €4. De oorlog in Oekraïne die is intussen naar pagina 4 verhoezen. Het interesseert u net echt meer. Het gas is soms al regelen. En je jaren nu altijd vaker dat het Oekraïense volk een corrupte bende is. Maar die keer komen, die gaan dadelijk om het werk. Dus die kan wel in een gale madame bij je. De boeren, die ben ik weer aan het werk in. Ja, de omkeerde vlaggen hang je nog. En op de morgen staat nog altijd dat we grutsk op de boer wijzen moeten. Nou ja, we schreeuwen trots. Maar we loeken de schouders op. Als het maar zien dat er geer gaat, dan gniezen we heeg uit. En laat die Remkes het verder maar regelen. En verder roepen we altijd maar dat het logisch is dat Kaag op cruciale momenten ziek is. Want D66'ers weten toch dan nooit wat ze zeggen moeten. En het CDA in Oostuur, ach, die Hoekstra doogt ik net. Wat? Ze dogen al jij net. Maar dan gaat in de Tweede Kamer de onzinnige discussie over het jaartal 2030 nou al of net heel erg verklaren worden moet in die lege CDA-kerken in een uur in een eindeloos gouden uur over de in die volslijn kloterige oerheid. Mijn vernuivering zien naar 20 partijen die in al die crisissen wat oors willen als een oor. Wat oors als de kiezer en ik wat oors als dat wij willen. Want wij zijn een steltje gore individualisten die het wichtiger vinden dat het pilsje een eurotje goedkoper wordt als dat er 700 mensen in de jip losliepen met in Trapel. Daar heb ik geen moderatie mee. Wij maar dus deers kan meer.